Beste mensen, welkom in Marta's atelier. Zoals jullie kunnen zien heb ik hier reeds een opzet gedaan. 3 citroenen in een keramieken pot met een extra citroen buiten de pot om het wat interessanter te maken. Ik heb de opzet gedaan met pastelpotlood, waarna ik er met water ben overheen gegaan. Als eerste laag zal ik een laag acryl opzetten. En ik zal beginnen met de lokale kleur op de citroenen te brengen. De achtergrond zal ik zeer donker schilderen met ivoorzwart. Voor de voorgrond zal ik ivoorzwart mengen met titaanwit om een grijze ondergrond te bekomen. Voor de achtergrond, zoals ik zei, hier ga ik ivoorzwart opbrengen. Ivoorzwart, waarom? Ja, wel. Het is gewoon een keuze. En ivoorzwart heeft iets blauwigs. Daarom gebruik ik dit soort zwart zeer graag. Je ziet dat acryl heel anders werkt dan olieverf. Al die jaren was ik mij daar uiteindelijk niet echt van bewust dat dit zo anders was. Pas toen ik opnieuw met olieverf begon te werken, merkte ik het verschil. Dus als je zo bootjes wil schilderen, dan duw ik de verf tot aan de rand. Maar als je met olieverf en acryl werkt, dan zal je wel merken dat acryl inderdaad heel wat wateriger is dan die olieverf. En ook niet zo opaak. Je ziet, die witte canvas schemert daar nog altijd door. Natuurlijk, dit is niet echt opaak, dit ivoorzwart. Het heeft natuurlijk ook een invloed. Ik wil proberen een beetje de markeringen te zetten zoals ik ze wil. Een beetje kriskras. Maar ik heb natuurlijk ook tamelijk veel water gebruikt. Omdat ik wil dat de olieverf nog grip heeft op de ondergrond. En dat is toch de bedoeling. Om er daarna met olieverf te gaan opwerken. Want uiteindelijk is de achtergrond
evenzo belangrijk als het onderwerp zelf. En ik vind een goede achtergrond krijgen, dat is soms moeilijker dan het voorwerp schilderen. Een citroen, wel ja, is nu niet bepaald het moeilijkste onderwerp om te schilderen. Maar een mooie achtergrond is ja, niet zo evident. Voor mij althans niet. Misschien voor andere mensen wel. Maar ik ben daar heel eerlijk in. Waar mijn sterke punten en mijn zwakke punten liggen in het schilderen. Dus nu heb ik ivoor-zwart met titan wit gemengd. Soms gebruik ik een lat om rechte boordjes te verkrijgen. Maar ik vind, als je het met de losse hand doet, dat het uiteindelijk beter is. Want ja, je schildert het complete tafereel hier. Gewoon met de losse hand. En als daar dan iets van mechanische lijnen of zo te zien zijn, dan kan dat ja, een heel raar gevoel geven. Alsof er iets niet past. Dus probeer ik mijn lijnen altijd met de, of zoveel mogelijk, met de losse pols te zetten. Dus hoe verder de slagschaduw van het voorwerp, hoe lichter dus het verdwijnt uiteindelijk weer in de achtergrond. Dus ik gebruik hier een hoekje van de borstel. Ik heb natuurlijk ook wel een klein rond borsteltje bij de hand. Oké. Maar het is natuurlijk nog maar een eerste laag. Dus bij een eerste laag kan je nog alle kanten op. Maar daarom is het natuurlijk niet minder belangrijk
hier nog wat meer wit voegen bij de menging. Aangezien het licht dus van hier komt, dan zal deze kant de minst donkere kant zijn. En dan heb ik hier nog deze slagschaduw van de pot. Oké. Ik heb hier deze pot en het is een warm grijs. Dus ik heb titaan wit gemengd met wat cadmium yellow deep en daarbij dan wat grijs gevoegd. En dit zal dan, oeps, te veel water. Dus ik ga hier wel de richting van de pot gaan volgen. Zodanig dat ik de illusie kan versterken van rondheid of het rond zijn van de pot. Kan je eerst En dan ga ik een iets kleiner borsteltje nemen voor de binnenkant. Dus ik kijk nu nog niet naar licht en donker. Ik plaats alleen de lokale kleur op het voorwerp. Dat is wat ik nu aan het doen ben. Oké. En dan ga ik nog een kleiner borsteltje nemen. Voor die stukjes hier.
Het is een beetje een secuur werk. En ik ga eens zien, dus als ik die ronding volg. Dan moet ik hieruit komen. Dus als je met acryl werkt, steek steeds je borstels in het water. Dat hoef je met olieverf niet te doen, maar wel met acryl, mensen. Anders gaan je borstels heel vlug naar de knoppen. Dus want acryl droogt heel vlug. Voilà. Dus mijn eerste laag is gezet. Ik laat dit nu wel nog eventjes drogen, zodat alles echt heel droog is. En dan ga ik hierop gaan werken met olieverf. Voilà. Tot dan. Ik begin hier met de achtergrond, waar ik een laag ivoor-zwart aanbreng. Ik gebruik alleen een klein beetje water. Dus ik gebruik geen medium in mijn eerste olieverflaag. En ik kan dit natuurlijk doen omdat mijn eerste laag een acryllaag is. Zet je jouw eerste laag met olieverf, dan moet je natuurlijk, als deze droog is, een klein beetje medium gaan toevoegen. Vanwege het vet over mager principe natuurlijk. Ik gebruik niet te veel water, zodanig dat ik een mooie dekkende laag krijg. En je ziet, deze tweede laag dekt de canvas veel beter dan mijn eerste acryllaag. Nu moest ik hier een tweede acryllaag opgeven, dan zou dit natuurlijk ook wel veel meer het schildersdoek bedekken. Hier ga ik eventjes dan buiten de rand moeten, want dat is geen goed idee dat ik hier juist tegen de rand aanzet met het citroen, of de citroen. Dus ik zou graag mijn vorm zoveel mogelijk behouden.
Dus als ik zwart gebruik vanuit de tube, dus wat ik niet zelf meng, dan gebruik ik zeer graag Ivo zwart. En dan kan ik, als dit droog is, daar nog eens een laag gaan opzetten. En nu ga ik de citroenen uiteindelijk wat schaduw gaan geven. Om dus het kleur van de citroenen te verkrijgen. Nu, mijn citroenen zijn al een beetje oud. Ik heb ze al eens getekend en nu schilder ik ze. Er is er zelf eentje wat ik richting vuilbak heb moeten brengen. Ik gebruik cadmiumgeel licht. Ik gebruik ook lemon yellow, wat ik tezamen meng, zodanig dat het niet geel wordt. En dan om naar de schaduwkant toe te gaan, heb ik daar ook wat oker in gemengd. En ik heb ook een deeltje geel gemengd met gebrande omber. Om de diepe schaduwen te verkrijgen. Maar waarschijnlijk ga ik nog iets moeten mengen wat nog donkerder is. Maar we gaan zien waar we toe komen. Dus ik ga misschien eerst deze hier schilderen. Ik ga er eentje schilderen, zodat je ziet hoe ik dat doe. Dus dit is hier mijn lichtste kleur. En dan heb ik hier reeds schaduw, wat naar hier toe gaat. Dan heb ik een nog donkerder deeltje gemengd. Dus hier achteraan. En ik zie dat ik hier wat donkerder mag gaan. Want dit hier is het lichtste deel. Zo. En ik zal inderdaad hier
een donkerder kleur nodig hebben. Ik ga daar een heel klein beetje zwart bijvoegen. Want dat is hier best donker. En nu ga ik dit hier wat in elkaar werken. Dit is gewoon een droge borstel, een zeer zachte borstel. Dus ik kom bijna niet aan het oppervlak aan. Ik ga eventjes buiten de randen. En dan kan ik eventueel nog wat wit bijmengen. Waar ik zie dat het echt wel heel licht is. Dus de lichtbron schijnt direct hierop. En je ziet reeds dat ik diepte verkrijg. Nu, als ik tevreden ben over het resultaat, maar als ik denk van ik wil daar wel nog iets bij, laat ik dat eerst drogen. Dus als ik zeg ik wil dit wat ik nu heb behouden, dan laat ik dat drogen. Ik wil niet opnieuw met nieuwe verf hier ingaan. Dat is hoe ik het doe. Sommige mensen doen het anders. Als je een à la prima schilder bent, dan ga je dat wel doen. Maar ik vind het leuk om dus in verschillende lagen te gaan werken. En ik ga hier nog een kleine schaduw aanbrengen. Dus ik zal nu alle citroenen op die manier schilderen. Nu alle citroenen zijn geschilderd, zal ik beginnen hier aan de keramieken pot. En dan rest er mij nog hier de ondergrond. Voor de keramieken pot heb ik 3 tonale waarden gemengd. Dus ik zie hier, ja, ik zie natuurlijk de echte pot niet, ik schilder niet vanaf foto. En ik zie dat er hier heel veel licht valt. Dan draait de pot weg van de lichtbron en hier zie ik echt wel een heel donkere partij. Dus heb ik 3 tonale waarden gemengd hiervoor. Ik kan natuurlijk nog altijd onderling gaan mengen. Dat doe ik over het algemeen wel. En ik kan wel nog hier een klein beetje wit en zo gaan inbrengen. Maar ik begin hiermee. Soms denk je dan, oh, dat is zeer donker.
Maar je zal zien, eens alle tonale waarden gezet zijn, dat dit wel normaal zal lijken. Ik vind het altijd makkelijk om met niet al te veel tonale waarden te werken, zeker in het begin. Dat is makkelijker als je het wat eenvoudig houdt. En dan ga ik de lichtste waarde hier aan de linkerkant brengen. Zo. En ik ga misschien eerst hier dit ook meenemen. Voilà. En dan zet ik daar een tussentoon. Dus tussen mijn licht en mijn donker. Mijn tussentoon is nogal wat aan de lichte kant, dus ik meng daar wat van de donkere menging bij. Voilà, dat is beter. Dus het is wel makkelijk dat je dan tussen de drie tonale waarden kan gaan mengen natuurlijk. En dit is hier ook. Ja. Dus ik werk dat nu een klein beetje in het donker in. En dit ga ik hier ook. En ik heb opnieuw hier mijn dikkere borstel. En dan ga ik hier aan de rand nog wat titaanwit bij opbrengen.
En er is opnieuw heel veel lawaai buiten. Wat leven wij toch in een lawaaierige wereld. Ik vraag mij altijd af waarom die machines allemaal zoveel lawaai moeten maken. Dus ik ga dit hier ook nog eens. Zo. En dan ga ik hier wel nog iets donkerder gaan opbrengen. Ik meng opnieuw wat ivoor zwart door mijn donkerste kleur hier, of mijn donkerste grijs. Hebben jullie ook al gemerkt dat al die machines zoveel lawaai maken? Ja, dus hier is het iets donkerder. En dan die in de citroen is het ook nogal donker. Hier heb ik opnieuw een klein beetje reflectie. Dus ik ga dit zo laten. Dus ik kom bijna niet aan het canvas aan. En dan ga ik ook hier wat schaduw aanbrengen. Ziezo. Dus ik draai hier mijn borstel. Als ik dus in de lichte kant kom, neem ik de ene tip. Ga ik weer naar de donkere kant, neem ik de andere hoek van de borstel. Ziezo. Nu zal ik gewoon nog de binnenkant gaan schilderen en dan het randje. En dan is de pot ook geschilderd. Oké, en nu zal ik natuurlijk hier de ondergrond schilderen. Ik heb nu 4 tonale waarden gemengd. Op dezelfde manier zoals hier voor de keramieken pot. Ik zal beginnen met de slagschaduw. En hier kan ik uiteindelijk een verloren rand aan plaatsen. Dus waar de pot overgaat in de achtergrond. Is altijd interessant om dat te doen. Zodanig
dat je niet de indruk hebt dat hij uitgesneden is en dan op het doek gekleefd. Dat is niet echt de bedoeling natuurlijk. Hè? Dus je maakt de randen niet overal gelijk. Hier heb ik dat eigenlijk ook. Dus ik zal dit zeker behouden. En in een volgende laag kan ik het eventueel nog meer gaan accentueren. Zodanig dat dit gedeelte van de citroen ook verdwijnt in de slagschaduw. Oké. En nu ga ik dat opnieuw in elkaar gaan werken. Nu ga ik hier beginnen met de lichtste tonale waarden. Dus dat is gewoon titaan wit. Met een beetje ivoor zwart. En ik heb daar ook geel bij gevoegd. Zodanig dat ik een warm grijs krijg. Dus zoals ook voor de pot. Want ik wil dat mijn onderwerp en mijn voorgrond toch een bepaalde relatie hebben met elkaar. En dat kan je doen door kleur. Dus niet plots een volledig andere kleur inbrengen. Dus alles moet een beetje in relatie blijven met elkaar. Moeten we hier eventjes plaatsen. Voilà.
Wat ik mij afvraag is, schilderen jullie ook à la prima of schilderen jullie gelaagd? Zoals mezelf. Ik vind gelaagd schilderen voor mij wel de beste manier, want dan, ja, kan je nog eventjes gaan bepalen wat nog moet gedaan worden, wat niet echt goed is. En met alle prima, ja, dan moet je het allemaal ineens zien. En dat vind ik wel lastiger, want ik kijk daar dan naar af en toe. Ik zet dat op een kast of zo en dan af en toe kijk ik daarnaar en dan zie ik soms van, oh, dit is niet goed of ja, niet genoeg schaduw, soms niet genoeg licht. En dan kan je dat in de volgende lagen gaan verbeteren. Nu, als je à la prima geschilderd hebt, kan je het natuurlijk ook. Maar het is wel de bedoeling, als je à la prima schildert, dat je het tafereel in één setting dus volledig schildert. Voor die mensen die helemaal nieuw zijn in het schilderen, is het wel een zeer goede oefening. Het is niet zo moeilijk. Het heeft een bepaalde moeilijkheidsgraad, maar het is echt wel te doen. Nu, als het potje er te veel aan is, dan ja, plaats je gewoon enkele citroenen op tafel. Je kan er ook eentje in 2 snijden, zodanig dat het interessanter wordt. En dan schilder je gewoon deze citroenen. Ben je niet zo goed in kleur, dan kan je eventueel eerst een zwart-wit schilderij maken en daarna kan je er kleur op brengen eens het droog is. Dus er zijn heel veel mogelijkheden met zoiets simpel. Want als je echt wil leren schilderen, dan is het belangrijk dat je niet alleen kijkt, maar dat je ook toch af en toe eens een borstel neemt en gaat schilderen. Dus zoals iemand die leert zwemmen natuurlijk. Als je nooit eens in het water springt en alleen maar een boek leest over zwemmen, ja. Er komt een tijd dat je toch eens in het water moet springen.
Ziezo. Nu alles opnieuw droog is, dan kan ik daar opnieuw op gaan werken. En ondertussen heb ik hier nog een extra donkere laag opgezet. Maar wat wil ik nu nog doen? Wel, de schaduw op de citroenen zijn nog niet donker genoeg. Dus dit wil ik nog gaan corrigeren. Zoals je gezien hebt in het begin heb ik eerst gewoon kleurvlakken opgebracht in de lokale kleur, wat wij zeggen geel, rood, groen. Daarna heb ik dus schaduw aangebracht en nu wil ik het nog verder uitwerken door de schaduwen nog te verdiepen. Ik heb ondertussen een paar mengingen gemaakt. Voor hier die citroen. En dat is gewoon geel met gebrande omber. En als ik dan dit hier ik denk dat het nog een ietsje donkerder mag. Ik heb hier nog een lichtbootje, dus dat moet weg.
Ziezo mensen, hier laat ik het nu bij. Ik zet dit eventjes weg, kijk daar een paar weken niet naar. Dan haal ik het opnieuw boven en als ik dan nog iets zie wat mij niet bevalt of wat niet juist is, dan zal ik daar natuurlijk opnieuw gaan opwerken. Ik hoop in ieder geval dat jullie dit interessant vonden. En doe het zeker ook eens. Koop gewoon een paar citroenen, steek ze in een potje of niet. Je kan er ook eentje doormidden snijden enzovoort. Het is echt wel leuk om te doen en het is niet zo moeilijk. Zeker niet voor een beginner. Dus hopelijk zie ik jullie terug in een volgende video. Dag!